als je denkt van, dit herken ik. Dat zou je kunnen. We zien hier niet zo lang geleden ook al een keer geweest. Toen stonden we door in de straat en toen kwamen de bewoners, Leo en Marij, die kwamen erop af. En we gaan vandaag iets out of the box doen, wat onderweg betreft. We wisten dat ze hier, kijk, daar is al een kerstversierseltje. Een enorme kerstversiering hebben in de tuin en binnen, ik weet het niet precies. En we vonden dat wel leuk in aanloop nog de feestdagen om door iets ongelwegerigs mee te doen. Och, kijk. Ho, ho, ho. Oh, dit is Goedemiddag. nou, dat is lang geleden. Hey Bas, joh. Ja, dat is even weer. Hè? Ja, Bas. Ja, Marij. Ja. Fijn dat je er zit. En Ja, hier dus. ja. Goh, ik moet nog even van de schrik bekomen. Je dacht van, Oh. ja, Wat dacht ze? ja, ik zie nog niet, omdat die vlak ertussen hinkt. Een verrassingseffect, hè? Oh jongens, dit is wel te gek hier. Ja. Ja, ja. Hoe lang ben je er mee bezig? Of ziet je er mee bezig? Of is het... Ja. Ja, de laatste week augustus zien we begonnen met eigenlijk de luifel door uit de ruimen, zeg maar. Laatste augustus. Ja, ja, laatste week van augustus. Sommige mensen liggen dan nog aan het zwembad, hè? Ja. Dan, en dan begint het, hè. En moet alles... we hadden eerst alles in de kelder staan, maar door het hoog water, wat we hier hebben gehad, Ja. kregen we vocht in de kelder. Dus ze moesten alle dozen toen droet, die moesten weer allemaal naar boven toe. Dus al het spul wat ik in de kelder had staan, dat moest allemaal naar boven toe. Ja, dat was veel werk ook. En waar is dat toen beland? Dat Naar is boven, in Ah. de gang, overal. in de gang. Want en er zo, zijn echt ja. heel veel Ja, dozen. Ja, ja. We zien over de 80 dozen en dan nog de kisten met kabels en alles. En dat moest allemaal uit de kelder. moest het Kisten met kabels. Ja. Hoeveel kabels liggen dat op? Hier zit ongeveer een 400 meter kabel. Oh, ja. Kan ik meer zien, kan ik minder zien. Kijk je ook hier naar kerstfilms die ieder jaar Nee, terugkomen? nee. Niet. Dat niet. Kent ze die kerstfilm met Clark Griswold, die dus ook zijn ganse dag vol heeft met lampjes? Nee. Ja, dat is Nee? Amerika, denk ik. Ik Ja, kijk- National ja. Lampoon's Ja. Christmas Vacation. Ja, daar Ja. hou ik niet zo van. Nee? Dat is een nee, Oh. nee. Ja, ik Oké. kijk wel veel op YouTube naar die Amerikanen die wat dat met Lidorama doen. Met die leegcomputer. Maar dat zit mij wel niks. Nee? Maar Nou, 400 meter kabel, dan denk ik bij mezelf nou, van... die hebben meer, die hebben kilometers liggen. Dat is de moeite weer om eens een keer op YouTube te kijken. Wie dat- Light-orama. Ja, en dan gaat dat gewoon op muziek op. Mariah Carey en Whitney Houston, noem maar op, allemaal op liedjes. Gaat de sigroon, gewoon die lampjes allemaal aan. Dat is gewoon... Maar dat Ja, heb dat je is niet. hier, nee, dat is niet te realiseren. Niet. Nee. Ik zoog, kijk, met dit manneke begoos het. Ja, ja. In Dat heb ik- 99. Heb ik toen ook met deze man hebben we dat gehaald bij ons. Ja. En toen kreeg hij dat idee, kom ieder jaar van ons wat bij. Ja. Maar dan Oh moest de my lampjes God. aandoen. Nee. Wat bleef? De lampjes aandoen. Ja, we kennen hier zo onder de lui verlopen, wat wilt je? Of Onder welke luifel? Ja, ik vind, man, een reuzenraad. Hoe komt ze door nog weer op? Hetzelfde maar. ja, zal ik het aanzetten of niet? Ja, doe maar. Ja? Wat ga je ze aanzetten? Ja, doe de verlichting eens even Oh, kijken. kijk. Oh, dat is high-tech. Ja, high-tech. Ja. Oh, geweldig. Oh, kijk. Oh. Moeten ze wel allemaal doen. Doe het even het reuzenraad, want dat is nog niet allemaal klaar. Die dag, ja, die komen misschien s'avonds en... Maar ja, dat... Ja, begrijpelijk. Soms kreeg ik ze allemaal niet bijeen. Wie moet dat ook doen met de roosters, hè jongens? Ja, die weer ook gewoon ingeroosterd. Want hij heeft dadelijk alweer een andere klus. Oh, ook film. Ja, ja. Of, Ja. ZZP'er, hè jong. Ja, ja. Ja. Oh, oké. Ja, ja. Ja. Maar vertel.
Nee, maar dit is toch perfect? Dat dit mooi is. Ja. Kijk, en s'avonds zussen andere dingen wat minder goed. Zussen de lemkes beter, maar zussen andere dingen wat minder goed. Ja, Dan zussen maar, dat misschien niet zo goed. ja, maar er zegt dan wel kerstjes bij s'avonds, dat het toch allemaal een beetje opvalt. Mogen je andere mensen nou ook straks komen kijken? Ja. We hebben het zelfs gehad, we hebben een keer op eerste kerstdag. Zoten van de familie van Marije, zoten we dus te eten. Ja. En in ene keer klopt een hele grote familie hier op de Boekelaan. Die waren dus aan het lopen. Pap, die waren aan het koken. En de familie die klopt aan of ze even naar de lemkes moeten kijken. Ja. We waren die met 15 man of zo. Ja, ja, vooral voor de kleinkinderen. De Ja, goed. kindertjes die in de tuin, die wel. Ja? Ja, die wel. Oké, echt, dus die zien altijd welkom. Ja, ja, ja. Ja, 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 voor toen zien hè. Ja, laat maar door. Ah, kijk. Als ze in Wetselse Hemels, als ze die richting gevuld kwijt is, een kerstkeef. Is het ook wel eens bevroren geweest? Rond de kerst? Dat ze een soort van ijsbaan had? Ene keer. Ja, ja. Dat was wel leuk, was voor de schneemannetjes op de wiever zitten. Ik dacht, hij eindigt het, maar het gaat erachter. Het gaat Ja, het ja. gewoon nog door. Hoeveel kerstmannen heb je? Heel ja. veel. Dat hebben ze nooit geteld. Nooit geteld. Dat is leuk van Priesrock. Ja, of Een we, pubquiz. Of we met Ja, de buur op je ja. heen komen. Hè. Oh We jongens. zien er over de 100. Over de 100 Dit is zien we. leuk. En hier hebben we dan ook in de avond ieder jaar, tenminste bijna ieder jaar. Ja. Met de ganzen, of met de ganzenbier, dus hier met 23 man. En dan wordt dit ook zo gemaakt met folie. En dan komt er... Jo. lekker... Ja, dat Oh, de boel en sloep. Hoe stond dat? bovenop. Oh, oké. Maar dan komen er dus, Marij, 23 man. 23 zitten daar, man? Ja, eigenlijk alle buren hier. en daar staat hij eerder hier met de glühwein in de hand. Ja, en erwtensoep. Ah, En s'avonds kipsaté. Ja, en dan maakt er iedereen maar gaat. En sausages, En ja, sausages, die maakt ja. dat, die maakt dat. Ja. En, Ja, echt heel gezellig. altijd, maar het is, iedereen moet zich dan wel de winterjas aandoen. Nee, voor... Jo. Jong. Nee, voor dan Die een... mensen, het is nog niet eens kloor. Ze wordt aas, jawel. Maar en wat maakt Stig meestal, Marij? Ik Wat is dan die- niks, want de laatste dagen verzoeter ik met alles, hè. Ah kijk, dan is Dus- het ook wel lekker als dan het gezelschap hier is, ja. dat je het kind loslaten en dat je ook Nou een nee, echte- dat mag net Maar schoot zorgen, ja, maar... in het begin werd dat aangestuurd. Ene maakt de ja, aardsoep, en, ene maakt kipsaté. Ja, allemaal leeflui bijeen. Dat is allemaal dan familie of zo? Nee, hier, de oude van de buren. buren Oh, leuk. Ja. Van de buren allemaal. Ja. Dat is, ja, dat doen we toch al lang. Ja. Gewoon een beetje uit de hand gelopen. Best gek. Ja. Man. Zien, ja. Dat is weer van alle spelkens zien gekomen. Heel veel naar de rommelmarkt geweest. Toch? Ja, in de zomer lief je met de kerstspullen. Hadden we veel kiekers van de lui. Wat? Dit is 90% rommel meer. Dus, maar is dat niet eigenlijk ook een mooie gedachte erachter? Dat heel veel grij gewoon Ja. een tweede leven Oh, heeft Ja. gekregen. Ja. Jawel, zeker. Kijk, de kunst er niet goed om aan te doen wat te kopen. Maar eigenlijk van 99% horen we het van de verenigingen. We gaan meestal naar de rommelmerken van verenigingen. Ja. En, Is er dan ook een bepaalde tijd van het jaar? Nee, dat De gaat beste wel ti- door. Ja? Ja, Het is ja, dus niet ja. zo dat direct na de feestdagen dat het handige, want dat lui dan een nieuwe grij wegdoen. Ja, dat kan wel, ja. ook Maar, wel, maar we hebben eigenlijk, dat is ene favoriete rommelmerk. Ja, we zien eigenlijk tot in Bergen, dat is Os, die Os, Beek en Donk. Dus Oké. we hebben eigenlijk alle rommelmerken. Dus Noord-Brabant,
Limburg, Jurwa gehad. Maar kijk goed wat ze zei, hè, want anders schuf ze misschien een hele goede tip weg, waardoor ze zelf... Nou nee, begin want de dit tip die wil ik heel graag geven. Oké. En dat is van kindervakantiewerk wel. Ja, dat is echt... Die hebben een rommelmeert, die is nou zo perfect georganiseerd. Dat is gewoon geweldig. Niet alleen maar kerstspullen, maar gewoon het totaalpleetje is gewoon geweldig. Oké. Wat die organiseren. Maar de vorstmagnet, zitten de lui in de kou dan? Ja, Nee, daar kan we toch toch gemaakt met de folie. Ja. En hier van fijn goed kachel bij... Helemaal. iets met een bepaalde naam, Ja, ja. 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 Nou ja, Dus, en dan is het heel lekker knus. ja, We hebben nu dit jaar een infraroodheater op diesel. Die ruikt niet of niks en die straalt Chimarie die ganse ruimte wel warm. Ja. Ik dacht, wat huur ik toch, maar dat is de Elfstedentocht. Die eindelijk giet er weer eens door. Ja, normaal over de rambam en de muziek aan natuurlijk, maar ja, dat kan ze nu niet maken, want dat werd jouw laatste keer. Oké. Ja.